Dag beste kijker, welkom bij deze helaas laatste aflevering van onze reeks Reizen met Paulus. Deze laatste aflevering is een beetje bedoeld als een epiloog. We zijn Paulus gevolgd heel zijn leven door, geografisch gezien dan, van de ene plaats naar de andere plaats met hem gereisd. En nu helemaal op het einde willen we ook graag eens kijken naar een project dat Paulus op zijn minst in gedachten had en waarvan het niet zeker is of hij het ooit heeft kunnen uitvoeren, namelijk zijn verkondigingsreis naar Spanje. Bij ons in de studio, heel trouw sinds het begin van deze reeks Reizen met Paulus, professor Bieringer. Professor Bieringer, welkom terug voor deze kleine epiloog over dat laatste verkondigingsproject van Sint Paulus, namelijk naar Spanje. Om meteen tot de kern van de kwestie te gaan, die reis, heeft die nu eigenlijk plaatsgevonden of niet? Als u het mij vraagt, denk ik waarschijnlijk niet. Maar het is nog altijd mogelijk. Ja. Maar voor mij is het uiteindelijk niet zo belangrijk of die nu echt plaatsgevonden heeft. Belangrijker is voor mij dat Paulus de intentie had, de droom had, de visie had. Omdat het ons veel vertelt over Paulus en over ook zijn verstaan van christelijk geloof en zijn verstaan van zijn eigen zending, zijn eigen roeping. Waarom? Dus we hebben daar eigenlijk heel weinig over. Paulus zegt in het 15e hoofdstuk van de Romeinenbrief in vers 28, wanneer ik dan deze taak heb volbracht, dat is dus de opbrengst veilig ter hand heb gesteld in Jeruzalem, ik citeer, zal ik over uw stad naar Spanje reizen. Waarom? Dus waarom heeft Paulus het plan om naar Spanje te reizen? En waarom Spanje? Hij zou ook naar België hebben kunnen gaan, of naar Germanië, of naar Gallia. Of naar Afrika. Ja. Noord-Afrika, zeker, ja. Ik denk dat, maar dat is ook niet 100% te bewijzen. Hè, maar u mag speculeren zoveel u wilt. Ik zal natuurlijk niet speculeren. Hè. Dus ik ben er toch een beetje toegedaan aan de hypothese dat voor Paulus Spanje het einde van de wereld is. En dus dat idee dat het geloof tot het einde van de wereld moet komen en daar moet worden verkondigd. Ja. In de toenmalige wereld dus bestaan er teksten die denken dat ergens waar vandaag dus Portugal en Spanje een gemeenschappelijke grens hebben in die streek ongeveer, dat daar eigenlijk echt het einde van de wereld is. Dus u weet, vandaag zijn er nog verschillende plaatsen die Finistère heten. Ja. Dus sommige in Frankrijk, sommige juist in die streek of sommige in Noord-Spanje. Dus het zou kunnen dat dus voor Paulus dat echt het visioen was van het geloof uit te dragen naar de uiteinden der aarde. Ja. En, misschien ook met een zekere eschatologische motivatie? Ja, ik denk dat dat zeker meespeelt. Ja. Dus, het is ook de opdracht die we uit de synoptische evangeliën kennen van Christus aan de leerlingen. Dus waarom zou Paulus daar niet ook mee vertrouwd geweest zijn? Ja. En men kan zich ook afvragen, in welke taal wil hij dat verkondigen en wat was daar in die tijd aanwezig dat het mogelijk zou hebben gemaakt, omdat natuurlijk in het oosten waren toch veel meer mogelijkheden. Maar anderzijds, het is bekend dat de Romeinen daar ook waren en dat niet volledig onontgonnen terrein was en zo verder. Dus in Tarragona, in Spanje, is er een traditie, maar die anderzijds iets jonger is. Hè? Dus niet een doorgaande traditie van de eerste eeuw of zo. Maar op basis van die teksten in de Romeinenbrief is daar een traditie ontwikkeld, waar men dus ook een plaats vereert met het kapel, waar dus Paulus het evangelie zou hebben verkondigd. Dus hij weet dat natuurlijk door het feit dat zijn missie in Jeruzalem slecht afgelopen is, werd voor een stuk natuurlijk zijn heel plan gedwarsboomd. Maar anderzijds is het niet volledig onmogelijk dat Paulus toch in die tijd toen hij in Rome was nog eens vrijkwam en toch
een missiereis naar Spanje zou hebben kunnen georganiseerd. Maar het is ook mogelijk dat de mensen die hij in Rome had samengebracht, dat die zonder Paulus dat plan hebben uitgevoerd. Ja, ja. Dus het belangrijkste eigenlijk aan het Spaanse verhaal is niet of dat Paulus effectief voet heeft gezet aan de Costa Brava of de Costa del Sol, maar is wel, wat zegt het eigenlijk over Paulus, namelijk dat hij zo missionair gedreven was, dat hij van het uiterste oosten van het Romeinse Rijk, Jeruzalem, het Heilig Land, Syrië, helemaal naar het uiterste westen van het Romeinse Rijk, of zelfs het uiteinde der aarde, wat men dacht dat het uiteinde der aarde was, helemaal tot daar wilde gaan voor het evangelie. Dus Paulus echt als man gedreven door evangelisch vuur. Het is dat perspectief, dat visioen, die droom, dus die ik in Paulus waardeer en die volgens mij ook een belangrijk element is dat we niet mogen missen als we met Paulus op reis gaan. Zo, professor Biering, heel veel dank. Met dat beeld van Paulus de dromer, Paulus de idealist, Paulus de vurige evangelische verkondiger, sluiten we hier graag af. Dus dank aan professor Bieringer. Dank ook aan u, kijker. Zeker u die van in het begin deze serie mee heeft gevolgd. We hopen dat u er iets van heeft opgestoken. Aarzel ook niet om deze video's te delen met anderen die eventueel geïnteresseerd zouden kunnen zijn. En graag zien wij u terug voor misschien wel een volgende serie over Paulus of over een ander Bijbels element. Of gewoon voor een van de andere video's op ons webkanaal van de Belgische Dominicanen.